In het Takkemeerse wat 2 keer zo volle mensen meedoen om de marathon om de Snitstermar heen. Er is rond voor in totaal haast 10.000 kuierders en hutrinners. Van de morgen is de inschrijving uiteengezet. Ja, wat er voorkomt weet ik net. We hebben 1000 plekken van vorig jaar en voor komend jaar we kunnen naar 4000 aan. Het parcours kan het makkelijk om. Wie het in het begin nog dreig om de gemeenten dat de marathon langs iets toe te joegen, nou jouwen ze volop stiepen. Ik ben hartstikke enthousiast. We hebben alle gearwerking nou. We hebben alle gesprekken gevoerd vorige maand. En de meesten zijn enthousiast. Ze willen heel graag met mij werken aan de volgende editie. En ik denk dat het voor de gemeente een prachtig mooi uithangbord is voor hun gemeente. Om dat zien te laten, het goede wat de gemeente in zich heeft. Dan wil ik nu overgaan naar een officieel momentje. Siep van de Ploeg gaat speciaal voor de marathon een lied schreeuwen. Je doet er alles voor. Gaat niets uit de weg. Dus ik denk dat het een mooi compleet plaatje is van wat je beleeft als je marathon rent. Dus van de opbouw, van de training tot dat de dag er echt is. En dat is die prestatielevens. Het hiet dan eigenlijk, noem het hiet op die dag. En ik hoop dat het als een olievlek over Friesland en Nederland wordt. De marathon wordt houden op 20 juni.